Een op de 3 Friezen had het huis nevens eigen sissen net goed beveiligd in inbraak. Toch viel een grote meerderheid van de Friezen hem veilig in eigen buurt, maar liefst 93%. Dat blijkt uit een enquête van Eén Vandaag. Dwarren die net op slot zitten, iepensteende ruten en touwtjes door de brievenbus. Het gebeurt een soort in uw provincie. Friezen hebben blijkbaar een groot gevoel van veiligheid. Dat blijkt uit het rapportcijfer een 7,9. Het Frieske cijfer is hoger in vergelijking met alle andere provincies. Nevens de onderzoekers komt het gevoel van veiligers onder oren door de sterke meerskipzin in uw provincie. Mensen die het wel maatregels nemen met zijn inbrekers, doordat meest met help van boetenverlichting, extra slotten op het door of een stek. En dat is toch in uw provincie wel nodig. Dat weten ze in Oudegeer Smellingelaan. De afgelopen 2 weken is daar 5 keer inbrutsen. En daardoor staan een soort Oudegeersters op scherp. Deze hing je nou onderdoor, maar 2 weken lien nog net. Ja, nou ja, dit is. Je ziet al het deksel omhoog van het slot. En de slotplaat die er ook. En dan halen ze de cilinder, breken ze eruit. Dus en dan ben je redelijk gauw binnen, ja, maar een paar minuten. Ja, kom maar. Hoewel de deur dus gewoon op slot ziet, halen de inbrekers de hele bakkerij van de Fries uit Oudegeer over de kop. En gaan ze ermee het geld uit de kassa van terug. Ja, dan wil je snel nog maar bellen door de buurman. Dat het slot helemaal forceerd is. En toen ging ik eigenlijk voetbal in de gaten. Ik denk van, nou ja, dat is inbraak, want het slot stiet helemaal omhoog. En het slot weer eruit brussen. En toen zei ik het wel, de hele boel erom heen gescoord en raamste hier en haar weer er voorbij brutsen en kassen weer niet brutsen. Om te voorkomen dat het nog een keer gebeurt, wie het tijd voor een provincieactie. De timmerman die had hier al terug de bakkerij west en die had oeral maatregelen nam. Dus er ben oeral dievenklauwen opgekomen en hij had oeral bedel west. Dus je komt hier net nog een keer binnen? Nou, je mag nooit zeggen, maar ik verwacht het net.